Can you send a little bit? No, just Alle ballen, alles. welcome to Dubai. Ik doe nu allemaal niks mee. Nee, ik krijg zo'n stick zo. Heeft hij nog een fiets gepakt? Ja. Ik kan weer recoveren. Het is nog voor. En de bottles hebben wel geworden. Ah, oké. At the bar or what did they say? Wat het leren. The president is signing. Mr. President. Heel man. Dat wil een merk. Je hebt mij all the pictures. Jullie. Lekker Nicky! Ja. Verdamme jongen. Verdamme. Jongens, hier maar even. Hier mogen we alles laten. Dat gaat goed. Hoe take je bij? Ja, dat is het. Ja, thank you.